troetel eentje ga je mee. In de badkuip met z'n twee. Troetel eentje met liepende troetel. Maar deze mocht niet zwemmen. Er moesten namelijk nog schroeven in de onderkant gemaakt worden. Want als we ze erin gooien, dan vallen ze om, hè? Dus we hebben een grote schroef aan de onderkant gemaakt. Zodat ze zichzelf ook weer oprichten. Een ludieke actie van de SP, met een serieuze ondertoon. Ze laten 350 badeendjes los in de Raadhuisvijver in Hilversum. Om zo aandacht te vragen voor een grote groep mensen met een psychiatrische achtergrond. Die door het sluiten van GGZ-locatie Wesp geen nieuwe plek heeft gevonden. 1, 2... Er zijn 42 mensen in het Wesp zelf nu bekend. Maar er zijn ook een heleboel mensen van de doelgroep kwijtgeraakt. We hebben gemeente gevraagd, registreer je wie al die mensen zijn op doelgroep? Toen hebben ze gezegd, nee, we registreren dat niet. Dus ze zijn ook de doelgroep kwijt. Dus we hebben iets kapot gemaakt. We hebben niks nieuws. En we zijn ook de mensen kwijt. En dat gaan we vandaag symboliseren met de eendjes. De SP denkt dat er in een regio 350 mensen met een psychiatrische achtergrond zijn. En die zijn ze nu uit het oog verloren. En daarom gooien ze genummerde badeendjes in de vijver. Om zichtbaar te maken wie het zijn. En de laatste 50 badeendjes? Alle raadsleden krijgen een badeendje. Ja, er zitten nu veel mensen van de doelgroep thuis. Dus iedereen krijgt er één. Die nemen ze mee naar huis. En daar moeten ze maar leuke dingen mee gaan doen. Want die mensen zitten anders in een eentje thuis.